Cambuur had in MVV de perfecte start, want de beste kans is voetendaliks raak. Mark de Vries tikt binnen uit de vrije trap van Erik Bakker. De Vries die het verleden weekend in Sparta nog blessure wie maakt zijn vierde goal van het seizoen. En de Leouters zetten terug, maar Sander van der Heijden die zocht Melvin de Leeuw zwaaien. Prachtige paas, controle maar vast, Melvin de Leeuw, maar op de peel. MVV weet net werd het ziekje maar in de openingsfase. Cambuur is geweldig op dreef en de 2-0 die kan het uitbluwen. Hoekskop van Van der Laan en bij de tweede peel is het Sander van der Heijden maar die 2-0. Een comfortabele vastsprong binnen het kwartier. En Likas voor Mark de Vries is de dek voor Sander van der Heijden zijn vierde goal van het seizoen. Nou ja, we hebben afgesproken en dat spreken we sowieso in thuiswedstrijden iedere week af. Dat we graag druk naar voren willen zetten, zodat we de mensen meteen achter de ploeg aan kunnen krijgen. Nou, dan moet je een beetje geluk hebben dat je meteen druk erop kunt houden, dat je wat mogelijkheden creëert en dat je een doelpuntje maakt. Na de 2-0 neemt Cambuur wat gas waarom en krijgt MVV mogelijkheden. Dit is Tom van Hiefte, beste kans, maar hij had geen controle over de bal. En in het skoft zetten de trainers van Cambuur de boel weer een op scherp. Maar na je energie pakt Cambuur het initiatief weer om. En zocht wat er bad. Dit is de eerste onval van de tweede helft. Maar Vosselman. Het hakje van Bakker. Dan Melvin de Leeuw. Van der Heijden. En in één keer terug op Erik Bakker. Vrij voor de keeper. En het is 3-0. 16 seconden onderwijs in de tweede helft. En het is een schitterende onval. In Barcelona nemen ze het tiki-taki voetbal. In Friesland een tic-tac-theo combinatie. Hoe dan ook, het is 3-0. En dat de onval geen tafvalstreffer is, blijkt even letter. Want dit is Mark de Vries op Van der Heijden. Die zocht de jibgaande Bob Schepers. Krijgt in het veldkamer Dissels. Het is zijn eerste actie. Wachtje, Sjen. Waar komt Melvin de Leeuw? Nou daar. En het is 4-0. MVV wordt van de mattenspeler terug Cambuur. Een prachtige invalbeurt voor Bob Schepers. Want zijn eerste actie is voortendelijk de assist. En Melvin de Leeuw maakt het al. Tweede helft op een gegeven moment was het echt gewoon heel veel lachen op een gegeven moment ook. En ja, dat is leuk. Hè? Daar ben je vroeger voor de voetbal gaan. En het wordt nog mooier, want Mark de Vries wordt vasthouden in het strafschopgebied en dat betekent een strafschop voor Cambuur. Erik Bakker die werd er wel riet mooi en hij maakt het zijn 10e goal van het seizoen. En dat is een soort van een middenvelder. In de slotfase verslapt Cambuur nog wat en mooi MVV een eretreffermatje. Borgers 1-9 mooi Bizot en Borgers maakt het al. Maar de Joen is er net minder mooi om en zeker net voor Lucas Bijker, want het 18-jarige talent uit de eigen opleiding maakt het zijn debuut in MVV. Ja, hartstikke mooi. Heb je lang van gedroomd. Heb je heel veel voor gedaan. Nou, jongen van de club natuurlijk, dus het is echt een hartstikke mooi moment. Het is wel een droom die uitkomt. Ja. Gespannen? Maar op zich viel het nog mee. Ik had wel verwacht van tevoren, toen 2-3-0 werd, dacht ik, de kans zit erin. Toen mocht ik gaan lopen en trainers riepen me toch wel een beetje de zenuwen, de kriebels. Maar toen ik uiteindelijk in het veld stond, toen ging het wel. Toen was het eigenlijk helemaal van me af. Ik kon lekker mijn ding doen. Dat is ook mooi als je op een gegeven moment 3-4-5-0 maakt. Hè? Als je 2-0 maakt en het is wel goed 2-0, ja, dan blijft het altijd gevaarlijk. En als je op een gegeven moment 3-4-5-0 maakt en het wordt een beetje een halve show, ja, dan kan iedereen er van meegenieten. En dat is wel positief, ja.